Ja, leuk dat je zoeken naar een video van de Friese vlogger. We gaan hier even een blokje om. Terug de auto denk ik, even zien wat voor mensen die op stritten omheen je of in ieder geval op stritten binnen. En even jij had zich wat commentaar aan willen op wat ze zouden ontwaan binnen of zoiets bijvoorbeeld. Nou, zullen we even zien wat in sterren wat vind ik kennen? Geweldig. Er komt wel een meneer om met het petje op daar. Hoor, ik stek gauw oor, ik stek de mensen gauw oor. Doe maar zo'n chance te stekken. Die ook wel met vregen die man. Maar die is me natuurlijk net, hè? Nou. Goeie meneer, mag ik je wat vragen? Ja hoor, Ja? Zeker. Wat had je een mooi pet op? Ja, bedankt, dank u. Wat is het? Denk even kijken hoor. Van de grinders, hè, van de wiet. Mails. Oh, even achteruit. Het is eigenlijk een soort wietpet. Sorry. Ja, een soort, uit Amsterdam, een soort bedrijfje of zo. Dus dat is het, hè. Ja. Nou ja, oké. Ja, het is bijna weekend, hè? Wat zie je dit weekend aan? Ja, niet zoveel. Een beetje in de tuin werken, in de tunnel, een beetje groentes kweken, dat soort dingen. Voor de rest niet veel plannen. Dus, Je bent een groentekweker? ja, groentes. Dus, vroeger was er wel meer wiet, maar kan helaas niet meer. Dus tomaten en aardappelen en dat soort dingen. Dus ja, basic, hè. Je bent dus overgestapt van wiet op tomaten en aardappelen. Ja, nu even wel. Later misschien wel wat wiet, maar dan moet nog even kijken naar de toekomst hoe dat gaat. Dus, ja. Dan gewoon in de tuin of zo? Of, Ja, in de tuin. In een tunnel, een soort kast is dat. Dat is wat warmer, dus het gaat wat sneller. Dus ja, dat eigenlijk. Ja. Is het dan het beste om het zelf te maken of zelf te kweken? Ja, het smaakt wel beter hoor. Als je een tomaat van de winkel doorsnijdt, is die wit. En de zelf gekweekte, ja, die is gewoon rood hè. Dus, Ik doe eigenlijk mee op de wiet, maar... Oh, de wiet. Ja, dat ook wel hoor. Sowieso. En het is goedkoper hè. In de winkel betaal je helemaal blauw, dus... Maar ja, dus dat hè. Feitelijk is het toch een vrij, niet een al te moeilijke plan toch om te kweken? Nee, gelijk aan de tomaat. Dus iedereen kan het doen. Iedereen. Ja, dus dat hè. Ja. Nou, dan moet ik weer verder. Want, Ja, nee, dank u wel voor het gesprek hè. Tot ziens. Fijne dag. Ja, hoi. Dan heb je hem weer. Wat zei het? Dan heb je hem weer. Ja, je bent van, je bent mij die, je bent van de brandweer. Nou, niet van de brandweer, van de BFV, hè? Van brandblussen. Ja, van het blussen nou. Ja. Nou, die kon het toen niet meer houden, hè? Nee. Dit zal er weer vallenkant opkomen, denk ik. Dat, je verraste me toen een beetje. Dat, ja, dan gebeurt zoiets, hè? Dat ik even wachten. We hebben gewoon een ontruimingsoefening gehad hier. Dus moet af en toe bedenken per jaar moet dat gebeuren, hè? Goede oefening gehad dan? Dat is een goede oefening. Okay. Ja, we hebben enthousiaste mensen. Dus, Ze waren enthousiast om het pand te verlaten. ja, het is bijna weekend en nee, maar leuke ploeg. Okay. Leuke ploeg. Nou man. Ja, het klinkt een beetje zo gek natuurlijk. Zo van, ja, ze waren heel enthousiast om het pand te verlaten. Ja, ze zijn waarschijnlijk aan het werk. Dus ja, dan een beetje, ja. Het komt nooit uit, hè? Het komt nooit uit. Maar ja, het is wel een itempje veiligheid. Dus vandaar. Waarom vindt u het zo belangrijk dan, veiligheid? Ja, kijk, je moet op een gegeven moment het voor je mensen regelen als er wat gebeurt. Dat ze in een noodgeval het veilig heen komen kunnen zoeken. Denk maar aan brand of een rare lucht in het gebouw. Dat hebben we nou toevallig geoefend. Nou ja, en dan moet je toch met procedures mensen er gewoon uit. En wanneer spreek je nou van een rare lucht dan? Want ja, het kan natuurlijk net zo dat een collega even een klein scheetje heeft gelaten. Dat zou best kunnen. Wij vragen ook altijd van is het herkenbaar? Nou, en is het niet herkenbaar? Nou, dan wordt toch tijd dat we actie ondernemen. Is het herkenbaar? Ja, is het herkenbaar? Ja, het was Kees weer. Ja, het was Kees, dus ja, zo werkt dat. Moeten we het gebouw onderruimen? Nou, zo ruiken was dit Kees. Nou, zo werkt dat. Nou man, ik zal eens even weer en route. Ja, is goed. Dat, zien dat het Dit weekend... is uw auto of uw bolide? Ja, dat is mijn bolide. Ja. Dat is mijn trouwe metgezel. Oké, nou, ik wens u een heel fijn weekend nog. Komt helemaal goed, jullie ook. Ja, dank u wel. Hè. Tot ziens. Hoi. De stylisten van het Noorden hier, Marcien. Ze zoeken dus net bierieden wollen in de auto, hè? Sinds Lebanese zoek je altijd tegen. Nou, dat weet ik. Dit is wel een beetje... ja, worst world, zeg maar zo zeggen, allebei. Ja, we zijn weer op de markt bedaren hier. Ze zijn meestal heel vaak dat ik interviews doe op de markt. Feitelijk valt het wel een beetje ta. Want ik kom eigenlijk nog net zo graag op de markt. Tenminste, ik kom er wel graag, maar net als interviewer. Want er zijn zoveel mensen hier dat ik altijd een beetje, ja... Dan wil ik altijd een beetje gek en ik dacht, waar maak ik wat vrede? Waar maak ik wat vrede? Voor hetzelfde komt hier een vrouw hier natuurlijk. Die wedstrijd ik net filmpje mee. Ja,
al je risico's op de markt hier. Hè? Dus we zullen even een beetje rustig hier gewoon beginnen kennen. En dan maar even zien, werden we uiteindelijk bedarien. Hallo mevrouw, mag ik je wat vragen? Ja, mag wel. Ja. Deze keer. Wat ben je aan het eten? Een loempiaatje. Oh, lekker. Heerlijk. Ja, hoe smaakt die? Nou, wel goed, maar ik vind ze in Hengelo toch wat lekkerder. In Hengelo zijn ze Ja. beter, hoe kan dat? Ja, weet ik eigenlijk niet. Deze is toch wel echt iets minder. Hij is net te kort in de frituur geweest, denk ik. Wat is dat het probleem? Of, Ik denk dat dat het probleem is. Oké. Dat denk ik. dat is een Ik ben geen inschatting. lumpia-bakker, hè, dus ik weet het niet. Ik weet het. Maar je komt uit Hengelo? Ik kom uit Hengelo. Ja, wij studeren hier. Dus lekker even een rondje over de markt op de vrijdag. En wat studeer je? Ik praat trouwens Fries, ken je dat wel goed? Nee, dat versta ik niet. Nee? Nee, helaas nog steeds niet. Nee. Maar je komt uit Hengelo en wat studeer je dan hier? Hotelschool. Dat hebben ze in Hengelo niet? Nee, helemaal niet. Dus je moest of naar Amsterdam, of naar Leeuwarden, of Den Haag, geloof ik. Maastricht kan ook nog. Helemaal naar het zuiden. Hoe bevalt het je hier dan in Leeuwarden? Nou, ik vind het eigenlijk wel gezellig. Ja, ik heb het helemaal naar mijn zin. Dus dat is alleen maar goed. Best leuk hier in Leeuwarden eigenlijk. Want op een gegeven moment moest je toen die keuze maken van... hé, ik ga naar Leeuwarden naar school, hè, en Ja. ik woon nu in Hengelo. Hoe was dat om die keuze te maken? Nou, ik was best wel jong en ik wou gewoon heel graag uit huis. En mijn ouders die wouden niet dat ik naar Amsterdam ging. Die vonden ze een beetje te groot. Dus nou, Leeuwarden is een soort klein Amsterdam eigenlijk. Dus ik heb het hier helemaal naar mijn zin. Hartstikke leuk. En hoe groot is dan de kans dat je zeg maar, na je studeren hier ook blijft? Die is niet zo groot. Ik vlieg in september naar Barcelona en dan mag ik mooi daar eventjes vertoeven in het zonnetje. Dus ik weet niet of ik hier nog zou wonen. Nee. Nee, hè? Nee, dat denk ik niet. En waarom niet dan? Was dan de keuze om hier niet te blijven? Toch een beetje te klein. Ja, ik denk dat dat de hoofdreden is. Barcelona, dat is meer jouw grote. Ja, misschien wel. En het zonnetje, lekker Nederland uit, het kikkerlandje weg. Dus dat is helemaal top. Je vindt het klimaat hier niet zo fijn. Nee, maar dat heb je natuurlijk overal in Nederland. Dus dat ligt dan ook weer niet aan Friesland, moet ik zeggen. Nee, dat is niet exclusief voor die. Nee, zo Maar je moet niet vergeten dat de temperatuur met het zuiden van Nederland... die scheelt soms gewoon 5 graden, hè? Dat is wel echt waar, want als het hier 16 graden is, dan is het in Hengelo al snel 20 graden. Dus dat is echt wel een verschilletje. Inderdaad, ja. Maar ja, dat merk je misschien niet per se in het dagelijkse leven. Wel, het zonnetje schijnt dan toch niet, dus dat kan gebeuren. Maar je loopt dus al een tijdje rond hier in Leeuwarden. Wat vind je nou eigenlijk het leukste van Leeuwarden dan? Nou, ik vind dus Dikke Van Dalen, waar hun zitten, zeg maar, aan de gracht, dat vind ik heel gezellig. En het zijn gewoon leuke mensen. Dus ja, ik vind het hier heel erg leuk en de horeca is leuk. Dus. Maar als ik jou nou zo beluister qua accent, dan zou ik niet denken van die komt uit Hengelo. Nee, ik heb het wel echt afgeleerd. Als je haar zo laat praten, zij praat wel behoorlijk meer Twents dan ik. Ja, hè? Ja. Maar je hebt het ook afgeleerd, hoe moet ik dat zien dan? Ja, omdat je hier bent en iedereen die hier studeert en die komt studeren, die komt uit de Randstad en die praat allemaal zo netjes ABN Nederlands. Dus ik heb het een beetje afgesleten, denk ik. Ja, je sprak, zou ik maar zeggen, nou ja, laten we zeggen 5 jaar geleden, sprak je nou echt Twents dan? Ja, nou ja, wel met accent. Niet echt heel Twents. Als ik bij mijn opa en oma ben, dan is dat wel anders. Maar niet heel Twents. Maar ja, je hoort het wel. De lange O en dat soort dingetjes. En als je dan weer terugkomt in Twente, spreek je dan weer zeg maar op die manier? Of? Nou, ik moet zeggen, als ik een weekend bij mijn ouders ben geweest, dan hoor je dat wel eventjes. Ja, dus dan moet het weer even teruggebracht worden naar normaal ABN Nederlands. Ja. Vind je het dan belangrijk dat je inderdaad niet dat hoort bijvoorbeeld? Dat je niet hoort dat je uit Twente komt? Voor mij maakt het eigenlijk niet zo heel erg veel uit. Maar ja, je hoort het wel, zeg maar hier. Als jij een keertje de lange O gebruikt, dan is het meteen, nou, je komt uit Twente of niet? Dus nou, dan gaat het heel snel, ja. Hoor even een stukje Twents. Ja, even, toch een stukje Twents. Ja. Eventjes. Wat is dan die O? De O? De O, ja, van cola en zo. Ja, dat is Maak wel een cola. cola of een bako. Ja, nou, dat is hem inderdaad. Ja, leuk toch? Ja, hartstikke leuk. Ja. Wij gaan nog even lekker een rondje over de markt doen, denk ik. Ja, want jouw vriendin die heeft er iets voor trek in, geloof ik, hè? Kom eens even lekker erbij. Ik kan prima even voor je zeggen. Ja. Als je haar toch even laat praten, dan komt er wel een stukje Twents uit, hoor. Nee hoor, bij mij, ik heb het ook wel heel erg afgeleerd, dus Nu wel. ja, opeens Laat wel. erop letten. Heb je dat helemaal afgeleerd? Hoe moet ik het zien dan? Want je kwam hier en kon je toen direct al zeg maar, een soort van wat je nu spreekt? Of was het echt een soort van leerproces? Nee, ik had het zelf niet echt door tot ik hier kwam en toen werd er wel op gelet en nu is het dan minder voor mijn gevoel. Maar, Dat is wel waar. ja, maar ik vind het niet echt erg of zo. En wat vinden ze er dan thuis van? Ja, nou mijn ouders hebben eigenlijk helemaal geen accent, dus zij horen het ook niet echt. Dus het maakt echt niet uit. Nee. Nou, ik word wel echt gecorrigeerd, hoor. Niet met de R praten, zeggen ze dan. Echt? Ja, echt erg. Maar goed, ja, dat is ook wel een beetje bekakt misschien. Bekakt voor in Twente in ieder geval. Zo is het. Ja. Nou prima, hartstikke bedankt in ieder geval. Ja, tuurlijk. Jullie hele fijne vrijdag, fijn weekend. Dankjewel, veel plezier in Barcelona. Ja, dat komt helemaal goed, denk ik. Heerlijk. Nou, Hey, dankjewel. adios. Dankjewel. Adios. Hey jongen, hoe is het met die? Hoe is het met jou? Goed, Waar ben je onderweg naartoe? ik moet naar de stad. Wat is in de stad te beleven? Ja, weet ik niet. Even energy halen, denk ik.
En bij het weekend, wat ga je het weekend doen? Ik moet vanavond schoolfeest. Schoolfeest? Ja. Van welke school dan? In Den Bouden. Ja. Dan Word? Zit er nou school in Dan Word? Ja. De Wingert. De Wingert? Ja. Wie dat dan vroeger wat de zaad wie of zo of niet? Ja. Komst u Dan Word dan? Nee, ik kom hier uit Leeuwarden. En hoe zit je in Dan Word op school? Ja. Ik moet toch gewoon op deze fiets naar school? Dus ik is van jullie oud, ik is op deze fiets naar Dan Word. Ja. Dat is toch een heel... Ja, dit is net iets een elektrische fiets, hoor. Nee. Ik had wel elektrisch, maar fatbike. Maar die heb ik verkocht. En dan was dus op deze fiets naar Dan Word. Ja. Hoeveel kilometer is dat? 20 ongeveer. Elke dag? Ja. Jongen, wat is toch fit wijzen? Ja. Maar mist nou dan echt de fatbike of net? Nee. Gewoon alles gewoon op de been. En waarom moeder dat zo graag dan? Ja, die fiets ging te snel. Te snel? Wat dan? Hoe snel? 60. 60? 65. Of 65? Oh, sorry. Sorry voor die 5 kilometer. Ja. Dat is wel snel, ja. Ja. Maar dat koer is net meer. Nee, ik ben al 1 keer staande gehouden. Bekeuring krijgen? Nee, waarschuwing. Wat is die de waarschuwing dan? Ja, als de volgende keer weer werd gepakt, dan werd hij in beslag genomen. Dat is leven net natuurlijk. Nee. Echt in beslag genomen, dan kreeg je net waarom. Nee. Ja, of boete, ik mocht kiezen. Ja, maar wat is de boete dan? Die was 265 volgens mij. Pittige boete, ja. Ja. Dus nou maar op deze fiets. Ja. Maar ik heb ook gewoon een elektrische fiets had, toch? En dan zei ze van, nou, 24 km per uur, hè? Ja. Maar ik ga binnenkort al van school af dus. Ja, wat is dan dan? Werken. Wat voor werk zit dan? Ik heb een Caparis. Op je Caparis. Wat was dan met Caparis? Een fietsen. Ik ben fietsen bezig. Ja. Hier in Ljouwt zeker, of net? Ja. Nou, leuk, joh. Succes, maar succes. Dankjewel. Ontjen. Dankjewel. Doe ik. Ja, dankjewel. Hey, hoi. Ja. Ah, goeie. Ja, goeiedag. Ja, hoe is het met jou, mevrouw? Ja, met mij is het goed. Ja, ben je onderwijs aan? Nou, hier, Staap voor Kinderen. Kringloopwinkel. En nee, hier onder Voorstreek. En wij ondersteunen kwetsbare gezinnen. Hier in Lauwert onder andere, maar de opbrengst. Een kringloopwinkel hier onder Voorstreek? Ja, een kringloopwinkel, ja. Sta op voor kinderen. Hier, kijk. Werd dat open bordje Dat staat. wil ik even voorbij dan. Nou, dat kan natuurlijk net. Hè. Dan mag er eigenlijk even in. Mag ik dat niet zien, dan? Bij dit? Oh. Leuk, zie je hier, hè? Bij dat bordje. Dan mag ik even zien. Oh, en ik zie jou ben een Jereveen-fan. Echt net? Echt net? Nee? Nee. Je bent Cambuur-fan, ook wel. Oh, zie ik dit jas kijk net aan, hè? Nee, volgend jaar in de Eredivisie. Ja, klopt. Daar hebben we voor knakt en het is lukt. Ja. Dus, Ben je er volgend jaar dan ook bij? tuurlijk, ik seizoenkaart. Dus, Dat is een mooi plakje voor jou, hoe mag ik het zien? ja, we hebben een rolstoeltribune, dus, en die zit helemaal vol. Helemaal vol? Ja. Maar dan zit je er net achterin per ongeluk of zo? Nee, hè? Ik zit vlak achter de goal. Oh. Dus ik maak soms even dekkingsziekje kabal met je in de holle krijgen. Hoe doe je dat dan? Zo, gewoon de rollen naar beneden. Ja, maar ik kan me voorstellen, je kan het in ieder geval draaien natuurlijk. Nou, nee, dat net. Maar ja, dan ben je een paar meter niet de bal van machine houden. Dus ik zal me net in de kop krijgen. Maar Oh, zei je, weer wel geholpen. ja, het goed is wel. En waar zie je dan volgend jaar het meeste uit? De derby. De Friese derby. In Ljouwt? En als gaan we naar Jereveen en gaan we 30 kilometer verderop. Nou, leuk zeg. Ik wens je een soort succes. Maar dan maken we dus even, ik begrijp waar we nou in de kringloop zijn. Nou, je maakt er niks met zo'n leuke reclame wijzen voor dus. We maken inderdaad helemaal niks. Ja, we maken op een plak, zei dus mij altijd. Maar Ja, klopt. ja, dat herinner mij. Dat is jou even. Ik ben heel benieuwd. Kringloop. Sta op voor kinderen. Die nou net bekend? Nee, ik hoor het nog net. Nee. Nee, ik kom net al. Ja, ik herinner me hoe vaak door sterf, maar net per se dat ik altijd bewust op de oeral. Nou, voorstel zou ik zeggen net per se. Nee. Maar dit is de kringloop. Ja, wij ben je nou 8 weken. Wij zitten hiervoor in... Minder dan maar krijgt. Nou ja, maar we bestaan nog volle langer, zoals hier. En we zitten hiervoor zitten we in Doas. Kist dat wel? Ja, ik kom van jij. Ja. Doas, dat is oude ambachtskwallen in Huzum. En dat waren gewoon lied. Want er moet steeds meer hulp komen van gezinnen die het financieel moeilijk hebben. Die een jaar moeten leven. Dus wij ondersteunen gezinnen met baan. Ja.
Maar Sjen, ik weet het, maar dan mensen naar binnen hout denken Wil om. er nog iemand in? Ja, ik weet het net. Ik moet even de spullen even afleveren, want ik heb allemaal bekers en noem maar op. Oh joh, lever ik wat af. Ja, ik lever het even af. En wat hou je dan? Nee, ik haal verder niks meer, maar ik bedoel, ik geef het dan als donatie. Nou, hartstikke lief. Dus daarom een keer mijn scootmobiel even... Oh, je moet even parkeren. Ja, want Wil u naar anders... binnen toe? Vindt u dat leuk? Of wil u het alleen afgeven? Nee, ik ga ook met even naar binnen. Want ik kan het sjouwen voor u. Nee, dat hoeft Nee, niet. Dat hoeft niet. Helemaal goed. Ik zal even dit doen. Ja, ik denk, nou, ja, bliksem. Wilde ridder ben jou, joh. Ridder, best in om. Ja, vol gasje ook wel. Nee, ik ben allemaal even spul. Waar komt dit bij dan? Voor jezelf? Ja, bij me thuis. Want ik spaarde allemaal beren en zo. En, maar wij zijn aan het resumeren, zeg maar. Om de huis op te Wat ben je aan het doen? Je bent aan het renoveren. Ja, renoveren. En dan breng ik die beren naar hun toe. Ja, wat moet ik er anders met? Toch? Ja, geen idee, ik zou het net weten. Kan iemand andere gelukken met maken, toch? Jo sliepen dan even mij? Nee, dat ben ik te oud voor, hè? Dat vind ik, hè? Toch? Mijn vriendin die sleept nog maar een beker, hè? Ja, ik heb nog één beker, die heb ik van mijn zoon gekregen. Dat is een hele grote, nee, maar die doe ik niet weg. Want dat is niet heilig, zeg maar. Maar verder van de rest, maar ja, Ken je wel heen? dat bedoel ik, toch? Ja, nou, we zitten ook in Bentje. Ja. We zitten een kleur hier. Ze zijn Sjen, jongen, dit is de kringloopwinkel hier. Sta op voor kinderen. En dan ging ik wat zo'n kringloopgeur hier, ja. Toch wat zo'n specifieke geur. We kunnen wel even zien wat hier is. Nou, we weer wat aardewerk hier. Café. Hier hebben we wat mooie tegeltjes. Mooi tegeltje, echt mooi, hè? Wat spreuken, Frans Hals. Nog meer, dat is wel een jeep gebouw hier. Hè? We zien een mooie camera's hier. Hè? Misschien hebben we dan een camera nodig. Het filmt misschien wat regen, maar getest. Flits werkt niet. Daar weet ik van nodig. Hey. Nikon. Mijn moeder is ook fan van jou. Oh ja? Ah, goeie. Hoi. Waar ben je ook? Ik zit er ook net naar zijn. Ja, hè? Oh, wat leuk. Ja, ik vind die geweldig. Wat leuk, hè? Ja, ik steer mijn zoon denken, net. Dit is jouw zoon? Ja, dat is mijn zoon, ja. Oh ja. Inderdaad. Wat ben je in jouw dan net? Ja, Elno. Oh ja. Nou, wat leuk, zeg. Wat een aardige zoon hij ook. Ja, soms kan boefke, ja? Ja, maar dat ben wel heel een beetje best, hè, toen we jong waren. Hij liep het op zijn vader. Ze hebben een aardige zoon aan jou. Hij liep het Ja. Nou, mooi, hè? We zitten hier in de kringloop zien hier. Ja, is best genoeg, jong. Was jij eens, kerel? Ja, nog een weekend. Hey. Hoi. Hey. Ja, dank je. Wat ben je ook nog aan het zien dan? Strips. Aluminiumstrips, daar krijgen we geld voor. Oh ja? Ja. Alleen er mag geen plastic in zitten zoals dit, dat mag je net. Het moet plasticvrij wezen. Ja. Oh, dan moet je het besjen dan, dat er plastic in zit of net? Hoe zit je dat dan? Dan zie je, dit is plastic. Zie je. Hier. Dit is plastic en dat mag je net. Maar plasticvrij wezen. Maar wat, je doet nog hierin en wat gebeurt er dan vervolgens mee dan? En dat gooit helaas. Oké, dus je moet dus alles besjen van, hey, is het plastic ja of nee? En dan... Ja, en als het wel goed is, dan wordt het weer recycled. Dan krijgen we geld voor aluminium. Ja, en we sparen bierdappen en vaccineluchthouders sparen we ook. Krijgen we geld voor. Dus, ja. Nou ja, lekker bezig, zou ik zeggen. Kom goed. Ja, nou, succes, hè? Dankjewel, hè. Is er jongen nog voetbal? Ja, ik weet het eigenlijk net. Ja, van jongen om 8 uur. Cambuur. Dus? Ja, nee, uit. Zien? Den Bosch volgens mij, ik weet het net zeker. Ja, wel even voor je, maar wees maar net heen, denk ik. En na weekend naar de Graafschap, dan ging ik mee. Oh, je ging dan ook naar de uitwedstrijd? De laatste. Hoe ga je erheen dan? Cambuur regelt alles, het kaartje, bus. Dus, Netjes. zeker weten. Meer dan Griep en Henk de Jong. Ja, dat ik.
Ja, geen idee, ik zei zo wat, maar... Nou, dat klopt wel. Hij komt een keer bij ons op een wijnvorm, had hij beloofd, want voordat je voortgaat. Oh, ja, want die houdt me op, hè? Nou, hij wordt assistent-trainer, hè? Helemaal voortgaat dan net. Nee, je wil belutsen bij de club, hè? Ja, klopt. Ja. Nou, best nou, ik zie je aan het werk letten, want ik ga gewoon nog van het werk af. Ja, klopt. Kun je maar een luchtjes kappen, man. Nou, dankjewel, hè. Hoi. Hoi, Jen. Hoi. Dan zijn we verder, Jen. Want we gaan onderwijs naar... Nee, toch maar, ken je wel hè? Je bent een shopmachine in Nederlandsen. Dikke Nederlandsen, hier. Boom, boom, boom. Leuk. De oranjes. Oh, dat is een Rochot. Een Rochot. Ja, dat ben LP's dingen. Dat ben inderdaad wat van die... De Zunderol. Ja, weet ik niet. Nou, we zijn mooi. Leuk. Nou, wie gaan verder? Montjen. Montjen, hè? Ja. Beste. Ja, het beste. Hoi. De meepakker van de week. Nou, wat heb je wat, hè? Ja. Kom zo maar in één keer binnen in de kring op. Mooi verhaal, ja. Is dat even snel, want maar zit hij daar nou dan? Ik snap het net. Nee, ik heb geen idee. We zitten nog maar eens in pizzeria. Ik geef er net heen, hè? Het is even beginnen. Kom stel net. Nee, maar ik meen dat daar zie je, maar... Je afbranden, daar zitten we niet. Nee, weet ik wel, maar dat wie in een grote hoogstraat zitten toen. En nou weer op voorstreken ga ik een artikel van zien, maar hier ziet van in een oude Vitello of zo, dat is een oud Italiaans ding. Maar ik meen dat je ziet nou, van daar. Afro shop. Hier geen terrasstoelen plaatsen. Ik denk dat het hier nog zit. Hier zit je wel, hè? Maar hier zijn die op denk ik. Ik zit hier wel. Ik denk het. Of net, of net. Wat zit hierin? Wat zit je? Dat is wel heel raar. Ik weet het Dan niet, is ja. het wel heel klein. Ja, hè? Nou, ik snap het net dan. Oh, jawel. Nee, jij zit er, jongen. Jij zit er nou. Zo, hier is het. Hier is het. Hier is het. Zo. Zo, dan ja. Maar goeie. Zo, dan ja. Maar hij is zo dit best, denk ik. Zo, hier had er nog zijn pand. Kom bij je, man. Ja, dat er is. Ik kom af en toe eens zien. Dit is pizza bakker. Dan mag ik mijn zoon van squallen. En zijn band zit op dezelfde squallen. Dus dan kom ik hem wel eens zien. Maar die zie je nog net wijzen, denk ik. Maar goed, onlangs is dus de pizzeria in de Grote Hoogstraat, Sardinia, die is opgebrand. En ik heb begrepen dat er nou dus tijdelijk, hier nou zijn pizzeria had. Ik weet niet hoeveel plaknatten hij had, maar hij hield ook zijn best dingen om het een beetje hetzelfde in te richten en hetzelfde te maken als wat er op een Grote Hoogstraat hier. Zo. Al ergens voor pizzeria's, denk ik. Of op pizza's, je weet het net. Ja. Nou ja. Oké. Dan gaan we even verder. Ik hier net, denk ik. Nou, een mooie anticlimax dit. Hier een felle zin, heren. Een compulsion. Jeetje. Jakker. Nou, dan hebben we zo in de waarom Cambuurplein. verhuisd. Gadverdamme, zeg. De Vintage Market. Gadverdamme, wat heel dit. Had ik een omzet tot niets, maar dan komt er net. Ja, dat is vervelend. Ja, daar ga ik het van. Dus die Ioniq 6 dit, hè? Ik had die Ioniq 4, maar dit is de Ioniq 6. Ben je dan een Haier of beter of zo? Of, Ah, hij is oors. Hey. Is oors, hè? Dat is een oorauto. Mijn broer vond het wel mijn ouders zei, ik vind het zelf net zo heel mooi, maar... een beetje een lelijke achterkant. Jawel, vind ik ook wel, ja. Zo'n visk, een beetje een visk, je had een beetje snoekenbek weer aan die aan de voorkant als een snoek en dit is een beetje de achterkant als een snoek. Ja. Ik weet niet wat ook beter is, maar nee. Dit is een kleur. Ja, dit is een skirtkleur noemen ze dit.
Als dan nou, dat is net de mooiste wrapping, als ik het zou beschouwen. Hè? Misschien kunnen we deze aflevering wel sponsoren door Pieter Plakt of zo. Dat die ik neem aan dat hij het beter doet. Want ik vind het een beetje dat ik denk van nou, dit blijft er al wat aan. Ja. Dat is net de bedoeling. Maar ja, skirtkleur, hè? Misschien jij het erbij. Als je trots bos in is, dan herkent je het net. Zo, dit is een beetje in die Ioniq 6. Zo? Dit zijn de eigenaren van de Ioniq 6. Ja. En vrij, want voor de Ioniq 6 keer nou, net voor de 5. Dus 6 is wel meer dan 4 natuurlijk, maar ja. Ja, daarom dacht ik van, is dan beter of zo. Ja, dat ding dan gauw, hè? Van meer is beter, maar dat hoeft natuurlijk net, hè? Dan ben je net in Amerika, hè? Zie je, heel mooi achterlachen, zo. Alweer, ja. Ja, ik vind het wel een bijzonder auto op zich, hè? Het zit er wel, Zo, dan gaat er achteruit, zo. Oh, ik denk er om bliksem, ja, dan komt hij in, ja, en dan gaat hij rijden. Hoi. Waar maar heen? Waar ben je heen? Hallo. Hallo. Waar ben je onderwijs net aan? Wat zeg je? Waar bent u onderweg naartoe? We zijn onderweg naar de kerk. Voor de grote kerk? Ja. Oh ja, nou, je ziet hem hier al, hè? Ja, precies. Ja, hele mooie kerk. Ja, zeker. Ja. Ben je wel eens eerder geweest? Kunnen jullie erin? Weet ik niet. Oh. Weet ik niet of u dat kan. Ja, dat is jammer dat je dat niet weet. Nee, nou, ik denk het wel. Je denkt het wel. Nou, we gaan even kijken. Nou, veel plezier. We zijn hier, we rijden de Elfstedentocht met de camper. En we zijn gestart nu in Leeuwarden. Oh ja. En onze camper die staat op de camperplaats Leeuwarden. Dat is een beetje een goede camperplaats? Ja, prima. Uitstekend, ja. Mooi om te horen. Waar komt u vandaan als ik vragen mag? Wij komen, ik moet lachen, want mijn vrouw, die heeft jullie al eerder zien staan. Die zegt, we worden straks geïnterviewd en dan vraagt die man waar we vandaan komen. We komen uit Lissebroek. Echt wel een vooruitziende blik, heb ik al door. Wij komen uit Lissebroek. Zuid-Holland, Noord-Holland, wat is dat? Dat is Noord-Holland, maar op de grens van Zuid-Holland. Ja. En zeg maar een halve kilometer vanaf het Keukenhof. Nou, dat moet je wel iets zeggen, denk ik. Nou. Was u wel eens eerder in Leeuwarden geweest? Ja, we zijn al eerder in Leeuwarden geweest. U doet nu de Elfstedentocht. Wat is dan de volgende stap naar Leeuwarden? Sneek. Ja. Waar kijkt u nou het meest naar uit? Welke stad? Niet. Niet geen enkele. Dokkum. Nee, ook niet. Nee? We willen ze allemaal zien. Oh ja. Oh, mooi. Hey, ik wens jullie nog een fijne middag. Ja, dank u wel. En, heeft uw vrouw nog meer dingen voorspeld voor vandaag of niet? Nee, dat het droog zal blijven. Oh, dat heeft ze gezegd? Ja, dat heeft ze gezegd. Mooi, aardig, dank u wel. Dan gaan we daar vanuit. Oké, tot ziens. Hoi. Hoi. Is dit er nou, het briefje? Oh, sorry voor het ongemak. We zijn aan het verhuizen. Ja. Oh, nou, wat is het ongemak dan? Nou, je kan eigenlijk hier nergens parkeren. En als je te lang staat, dan krijg je parkeerboete ervan. Ja, dat is al inderdaad. Dus je dacht, met een briefje dan moet het ook kunnen. Ja, dan weet je in ieder geval dat er hier bij ze wezen moeten. Ja. Hebt u uw nummer er ook bij gezet of niet? Huisnummer staat erbij. Oh, het huisnummer, ja. Het huisnummer staat erbij. Ik had ooit van een Italiaan geleerd. Die zei, als je ergens neerzet waar het niet mag, dan moet je gewoon altijd je visitekaartje erachter leggen. Dan kunnen ze je altijd nog bellen. Oké. Nou, een goede tip voor de volgende keer. Ja, toch? Ja, dat lijkt me ook wel, ja. Maar waar gaat u naartoe verhuizen dan? Nee, mijn zoon gaat hier verhuizen. Die gaat hier wonen. Oh, die gaat hier wonen? Oh, die komt hier juist? Oh, ja. Oké. Wat gaat hij hier doen dan in Leeuwarden? De werken, ze gaan samenwonen. Dus, Oh, jeetje. Nou, spannend hoor. U gaat samenwonen wanneer? U bent degene die het samen gaat wonen? Ja, zeker weten. En met wie? Ik met mijn vriendin. Oh, nou, wat leuk. Ja, zeker leuk. Ja, maar komt u uit Leeuwarden dan? Of? Ik geboren Leeuwarden, ja. Mooi plekje hier, zeg. Ja, mooi in de stad. Ja. Ja. Wil je dat graag dan, midden in de stad? Midden in de stad, ja, nou leuk. Ja, het is een mooie kans, denk ik. Lekkere mensen. Lekker hoor. Je stapt zo het appartement uit of wat het ook maar is en dan sta je midden in de stad. Ja. Nou, succes met verhuizen, hè? Want volgens mij ben je bezig, denk ik. Wat mooi om te zien aan deze video van de Friese Vlogger. Wil je nog eens keer over de loop Leeuwarden 2023? Helaas, dat is vis te laat. Je kan net met mij doen. Die stroom is wel lang hier best. Maar goed, we maken het een leuke video. Dan toe omheeg. Was er nog meer zien van de Friese Vlogger? Abonneer dan, druk in op het beltje. Als op het beltje drukt, dan krijg je elke keer een melding als er een video online komt. Nou, dat was toch. Dus dat mag gewoon succes zijn. Hoi! Zo, een tackle. Een tackle in de auto. Geweldig.